De aanhouder wint. Zo typeert president Desi Bouterse de vandaag beëdigde districtscommissaris Erik Groude. Groude zou namelijk in 2015 benoemd worden als DC van Para. De president kwam op het laatste moment terug op dit besluit omdat de regering van mening was dat zij niet zo kort voor de verkiezingen een nieuwe DC kon benoemen. Vandaag was het dan eindelijk zover voor Groude dat hij beëdigd kon worden tot districtscommissaris in algemene dienst. President Bouterse gaf aan dat de burgervader een belangrijke rol heeft in het decentralisatieproces. Waarbij de decentralisatie van regeling en bestuur het instrument tot democratisering is. Geen enkele districtscommissaris kan werken zonder nauwe betrokkenheid van de gemeenschap. En we roepen hun allen op daarom tot maximale betrokkenheid. Met andere woorden, staat de regering voor decentralisatie, inspraak en participatie om te groeien naar een rechtvaardige samenleving. De president hield Groude ook voor wat de regering van hem verwacht. Zo moet hij pliksgetrouw zijn liefde hebben voor het land, moet voorbeeldig zijn en leven volgens de bestaande wetten en regels. Het staatshoofd richtte zich ook tot de familie van de nieuw benoemde DC. Geachte familie, eigenlijk moest ik bij u zeggen, de aanhouder wint. Want een loon meer aan mijn grote. Maar lijkt voor dat ik altijd niks komt voor zijn tijd. De voorzienigheid vindt dat juist op dit moment u geroepen bent om uw taak naar wat hij u heeft meegegeven als mens, als uw naam, specifiek gericht op dit uit te voeren heel moeilijke taak. Op dit moment gelegenheid geven om die bijdrage te leveren. Ik wil me haasten om aan de mede-collega's om hem alle ondersteuning te geven. We weten dat hij vrij bekend is met het bestuurswerk, maar we weten ook dat we in het leven nooit volleerd zijn. President Bouterse riep de collega's van Groude op hem de volledige ondersteuning te bieden. Aan de familie vroeg hij om de DC alle ondersteuning en liefde te geven wanneer hij laat bezig zal zijn. Hij maakte nog de grap niet te hopen dat Groude misbruik zal maken van deze oproep. Hij krijgt de leiding over het verzorgingsgebied Paramaribo Zuidwest. Eerder zwaaide DC Remy Polak de scepter over dit gebiedsdeel. De beëdigingsplechtigheid vond plaats op het presidentieel paleis.